Het is deze week typisch Hollands zomerweer. Af en toe schijnt de zon, soms valt er een mals buitje, dat is goed voor de natuur. En qua temperatuur is het aangenaam, maar vrijdag kan het tijdelijk zomers warm worden. Het Hollandse zomerweer hangt samen met de wind vanaf de Noordzee. Dat kunnen we goed zien als we naar de satellietfoto kijken. Je ziet de wolkenbanden van west naar oost bewegen. En zo af en toe trekt er dan bewolking voorbij met een enkele bui. Maar er zijn ook zonnige momenten, dus het ziet er best wel aardig uit deze week. Morgen blijft het zo goed als droog overal in Nederland. Slechts in Limburg kan er een enkele bui vallen. En qua temperatuur is het erg aangenaam, zo'n 22 tot 26 graden. Woensdag en donderdag, dan komen we dichter bij dit lage drukgebied en kunnen overal in Nederland een paar buien vallen. Maar er is ook wel ruimte voor de zon. Ja, het is dus zaak om de paraplu bij de hand te houden. Op vrijdag, dan krijgen we tijdelijk te maken met een zuidelijke wind. En door die zuidelijke wind wordt het in het zuidoosten van het land zomers warm met temperaturen tegen de 28, 29 graden aan. Maar ja, dat is maar van korte duur. Dat is meestal in de Nederlandse zomer. Want van het weekend komt er een lage drukgebied op de weerkaart. Het gaat flink waaien, vlak aan zee. Hard, windkracht 7. En ja, dagelijks kunnen er weer een paar buien vallen.